Goedemiddag, beste mensen, lieve mensen. Wie speel de Arkimang, wie speel tang? Heeft Nasrani ide, idena Europa kondre, of ide Amerikaan kondre si, maar wie speel de, je filis restaurant, me baru een shoot odi, wel lekker, bakan na odi, 2:15. Lekker. Ja, dus mensen, van alle kanten uit je ja, lekker. Maar kom maar alles maar een shoot odi voor si. We baro een shoot odi. Vandaag is zondag 20. Ja, zondag in ieder geval zondag. Dus absoluut je op een maand. Je sabat de moro furma. A datum. A te hier het zo'n datum dat je schreef. Want no a ting go vallen snel. Ik van takje toch. A ting go vallen snel. Precies denk je. If I ben de 20 van moet je kan de was aan de spelen. Je snapt dat niet eens a 21 koede. Maar vandaag is zondag februari. A datum alles masabi. Me baro nogmaals zo'n shoot odi. Tapa achtergrond we jere voor orgaf me. E bara lekker gimme. We jere van me bara lekker gimme. Ja man, of van meneer Koepijn. Te big up dat ze jere. Bar alles man odi gimme. Er is een programma van mij nu op dit moment in Nederland. Diaspora Abrawatra. Dus if je klikt Diaspora Abrawatra, dan ga je daar horen. Ik heb een interview afgestaan. Naar een station voor Redman Faya. Dan gaat u zo'n beetje mijn stem daar horen. Het klinkt misschien anders, maar het is dezelfde Edmund Rietveld. Je snapt het hoor. En met z'n big up Diaspora Abrawatra. Ik denk take them big up. Omdat hij Sami Sabi, Diaspora Abrawatra, en je hebt zo'n naam Furu. De familieleden, nichtjes, neefjes, broers, zus, tante, oom. De je hebt Furu. Dus milobane Diaspora Abrawatra. En dat Diaspora Sachan Bewan Setiere. En dat hij. Maar Diaspora Abrawatra. Dat tot ik helemaal 9 uren lang vliegen. Ja man, Uteko big up. Blijf jullie door ondersteunen. Hopelijk. Ogomoro Bunangasranang. Daarvoor gaan wij. Dus er is geen twijfel daaraan. Dus we stellen big up Juno. 100%. Uteko big up. Zeiden we komt met go live today. Meneer Sinester Sergio alias Basha. Die man heeft over een aantal zaken gesproken. Hij heeft ook een aantal punten kunnen meegeven. En hij heeft gelijk. Ik zal niet zeggen groot gelijk. Hij heeft wel gelijk. En wanneer men aanhoort dat je de waarheid praat of spreekt, dan heb je direct vijandschap om je heen. Dan heb je direct mensen om je heen die gaan doen alsof ze van je houden. Dat je kiest maar ineens de lobby, maar dan moet je ook voorzichtig zijn. Maar te meer nog, hij heeft gelijk. En ik sta paarrecht achter hem, omdat wij in die periode samen hebben opgeschoten. Maar we gaan samen in een proces voor verkiezing. Usap Samitu, Usap Santekunu, Usap door sa ugo heen. Pas maar misbruiken. Alleen de kieskans boenen. Maar letterlijk en figuurlijk, en dat deed dan omdat we ervan uitgingen dat NDP ben winnen. En ook toen dat Ubonwa Jongboy lik DNA lid. En alles aan kon conform lik van Ubonwa via Gado. Of Gado dat zo am de. Dan no utrolas gides madati. Utrolas. Ineens utrolas. Maar ja. Geen probleem.
Wat wij weten is dat wij kritisch moeten zijn. Comité op beleid van regering. Voor de wakker boom en ook door die corona. Ik kies wat toe gasten ja. Toen ik stap aan met jou zo. Laten we even kijken. Dan gaan we door met ons live. Alive die zijn of komt beklaagjes maar hè. Ik ga gewoon even in op Sakobitaki Basha. Dat zo'n beetje man. Of kon karp. No. Alive die zijn spontaan live ook toe. Want daar doe ik ben spontaan ook toe. We horen spontaan ook toe. Geen probleem. Want toen orgaf me mee kon drinken lekkere kokoswater toch. Dus dan zit de man op even. Je blijft voor afgestemd. Je op even eten qua water. Of een mooi koeroesof. Dat is constant later bakken. Zo, ik kom zo bij jullie. Hier. Ik ben er. Adoptie voor SD. Wat is adoptie? Adoptie. Tra is tu adoptie jongen. En adoptie is er no le kori. Adoptie massief. Maar mi betede maar af mi toch. Betede maar af mi tak jongen. Wij creolen en jan doksanga lisima. De hun die stani. Matif mi. De man jan doksanga roti. Roti doksa. Uno en jan doksina alisi wan. Ulop alisi to bigitawa. Maar de mati. Den doksa apart. A roti apart. Dat me ping chim pis te kwa meti. Uno na bigitawa. Tewe nyan to. Meti musu laita pa alisi na we kowing. Maar roti na doksa ye yamera. Roti na doksa alisi. Maar ja, het was heel lekker. Luku die leidde me op. Boom. Te bori. Of sommige van ze willen niet komen kijken, maar die mij piep. En toch tegen de man tek over je stek de mij doen boom. Dus zo'n speciaal big up de man zijn boradoctie. Waaronder de man dem kol Kobi Basha. Want de frisde ook toe. Waaronder leidde opa. Opa frisde. Maar gaf je promes, amati. Die altijd bereid voor krieming. Kapengi. Apart altijd tot het koeren. Makkelijk hè. Altijd tot het koeren. Hij is altijd hulpzaam tegenover een orgaf uno. Voor Dwaroko voorbereid. Dus te alles in de wakabu in feite. Of togo boetje uno. Maar gaf je promes. Ode leden Podolski. Amang ode falok boom. We poten man boom. Want je kan altijd omroep op hem doen. Ja man, Trangaroko boy. No li corriere, Trangaroko boy. Ai, die man werkt hard. Ai, en sam lofing. Zolang je banje amande, is op tramang. Da ogo mas in fisi, da amana takim tak samen zitten, men zitten direct pot u. Dat nam een promes, maar Garfio. En we zijn blij met hem dat Adao Mindri. We niet doen fasangeng. We lobby een model, dat is een lekker. Dat is een lekker hoe daar. Ik was net even online, omdat want to orgaf mi motani kera bij kans driwagi. En de man stopt bij de laatste wat rakronto. Weet je? Wie, suma no sabi, maar het me redvel is er de moro koro wat er kront of corona. De moro koro wat er kront of corona met serie, de apvruchtvlees en de sweetie, de lekker. En omdat toen lekker, dat alles aan die serie lekker. Ja man, alles aan die serie lekker. En nogmaals, met Tansana big up, die diaspora abrawatra. Ja man. Wij van corona hebben altijd gezegd, wij van corona, tem tak wij, in hem kon je taka met vet gimi, nee. We niet vet juice refi. Daarom men moet op één ding altijd letten. Wanneer ik ga praten, kijk over wij altijd praten, wij of jullie. Dus if I know wij, jullie, na aantallen. Maar if je met tak over ik, dan aan mij want toch. Ja toch? Maar tegen wij, dat tot ik allemaal weer vet gi. Allemaal. Ja man, allemaal weer vet gi. Met de live hè? Hey, tabak kau yang lain. Ay, allemaal weer vet gi. Hey, special. Allemaal weer vet gi.
Wat doen? Ai. Amo te kadu sen te draai. Ja toch. Dus twee te koffer wij na iedereen. En nog maar de alles maar een groep. Een beetje groep. Wij bedanken diaspora. Omdat na o egisma elip dape. Isabi toch de kan vakantie af en toe. De roko tranga. De libi wan kondre pesnuwe fadong e koru. Ano de lekstranang taki isabi toch ano de lekstranang taki ik kan dus zeggen op een of andere manier. Daar is het werken thuis en de vrije tijd, vakantie en zo. Dus we lopen ding, maar ze werken wel hard voor geen geld, omdat de Libië konden zeggen kouru. En we leven mee naar de auto vanuit Suriname. Dus diaspora Abrawatara, one special big up commit UNO dape 100%, 100.000 plus. Minaf karning, tidem no karning, van no chajarusu, maar er is veel. Familie lai, kennissen lai, bunkompe lai. Heel veel, ufuru dape. Ai. Ja toch. Dus wat ik wil zeggen is dat, utek kobe in lobby, kijk, in aten santoki, dat inaf karwa mana ening, amanka abako fule ka you, daarmee begin ik wan aangifte geven voor Smart en Laster. Smart en Laster ne tel moro in een pakket voor uno. Ane tel moro. Ane tel. No man, isa ba me urit sa nepsa? Benny Miranda, si Barano Piqué. Walo man, de se go live etak wala urit sa ni. No jere aangifte tegen de man. Na koroni wang, te uno, chasanka doro. De doen alsof dat Smart en Laster. Anero komoro ere. Laten wij overleg plegen met elkaar, dan is het beter. Want man bel me aan wat ik wel. Ik ben een jurist. Midina actogros, maar na safsumami, maar mij ondersteunen altijd. Sabi taki, en dan een keer Smart en Laster. Die man kent dat, die man kent. Hoe dat ik bakbad in de Nederland. Die man kent dat wetboek. Die man kent dat wetboek van strafrecht. Amasabing. Ano die boek, dat boek, amasabing. Da, amataki, af laulosan de ma esene karuka biru jasa koroni. Laulosani. Amatak tralesi, bel, tout de dat pevek de man bel. Of je kies een kartafuno. Te de man takum consuma zoeken a bureau. Da, u bel. Te de man u bel u afkati. Isabi toch? Omdat uno etaki papa toki taki e finolop ododi no make you sasi pasi. Isabi toch? Misap tak kobi otan klagen. Mire de man kos miswa gris refi bisho, monko de man kosamang. De man kos pala, wan pala na lek uno het no good. Miswa gris bisho e hori kene ete. Maar if ami kobi pala het no good, de onespang. Isabi toch? We bel pot man bel kobi e bedreik man, e bedreik amang. Zo no bedreik mi et me Rietveld. Of bedreik pala. Maar dat is niet de oplossing voor sang uwan met bereik in een akkoord. Wij voelen ons misbruikt worden, uwani. Sami wani na dat. Sang bespreekt naar oser. Getuige de. Sang spreekt naar oser. Meka haar recht. Dat is safe sa. No so, mi sap tak kobi alias basha. Autant bombel. En de ene manier waarover Kobi het heeft, hij weet het. Hij weet het, bliksemsgoed taki. Er zijn afspraken gemaakt, inderdaad. Kom je tak voor me zie, maar tak voor me zie duidelijk mensen. Ik ga nu duidelijk praten over een deel van city. Arkiboom. Hoe arkiboom er, want hoogwaarschijnlijk. Mon sinester alias Basha, Jimwa Pingi is de netitaki. En die P-corona, de even aan het wankelen omdat we een groep
sang no lop a werkwijze voor de ene manier. En atra groep sa is nes ja manier. A groep sa is nes ja manier. Nes de semis mananga unumoksi. En je weet, kobita ken zo mooi, corona is klein. Corona is klein. Daarom ik in diaspora interview met taki. Corona bestuurdienst moet man vrij. Omdat de werkgebied is ching. Ja toch, de werkgebied is ching. Ja toch, de werkgebied is ching. Dat te wat dalaji af de man zijn assemblee lid. Maar unu na wa NDP, unu na RR en DR onderling, daar no boon toch. Dat ik kom bij taking, met alles maar hier daar no boon. Maar hij heeft groot gelijk. Die jonge man heeft groot gelijk. Omdat hij attentie campagne invoert aan corona in NDP, na unu so ben de hard graba. Na unu desma be du beroep atapu. Hey, go live tamarere. So, wij zijn misbruikt geworden door het systeem. Wij zijn misbruikt geworden door het systeem. En het probleem met me keer, hè. Maar meestal, te met dat je loopt pakken we opgeheven stem toch. Ai. Maar die man heeft gelijk. Wij zijn misbruikt geworden. Attensa NDP. En voor campagne tegen VAP en ABOP. Mina kom je bent de populaire jongeman van corona. Nu doet er een vuilniszak. Tussen haakjes die desmaieren. Dus let wel, de NDP heeft het afgetin naar VAP, naar ABOP. Foucault aan de macht. Mina kobi ben net tomorrow populair jonge boy in corona. Na heer deze me karo. Heer die 50 SRD. Heer die tobaki SRD. Heer die. Hoe zou je doen in social life tegen VAP? Wat moment ben door bijna kom ik kies me qua ABOP. Mi poeref ABOP kong. Omdat ABOP corona schreef, bewaar shamalek freger. Wat toen even ubaru schreef, u distantiëren nu, pap, u roko ja systeem voor doorson, share doorson, mi makaren in vrij mi orga. Asapta kwe feti, maar altijd we mek boom, snel toe. Tonga tifi wa mo voor dende. Maar om terug te komen op Sametaki, u ga also na meneer doorson wa mo voor neti. Pingo supubori, abrafu pingo supubori, ukis drikoba. Mirigeri wa milobinya, mirigeri. Kobitak saya dum tak no, ama me kapot tuju ete tok fifi koba tok. Kobitak no, wa gwanga dendri, utek dendri. Abe suti wel era, no makli, aboy bora san suti. Ma no kisu kroi wela nga supu era. Wansa no kisu kroi nga supu, wan utaranga to udas ching. O yama soepel lekker. Ja man. We zouden naar de stad gaan met die man. Dus morgenochtend zouden we samen met hem naar de stad gaan. Meneer Sapsako Amendri en mijn goedanga meneer Donald. Maar meneer je saptak una Interpol. Una CIVD. Do setutori. Da mi sogri bijou. Voorzie de ik speel in. Da mijn tante gama Raf. Ablaka Raf. Ja man, brand new. Voor man. Hoe tijd maar we lussen zo tegen 7 euro, 60 euro. Die man kan ons aan me. No was ete. De meide geert era vrouw. Ataki ubogo pas 8 euro. Maar tak zo 8 euro. Voorzien dat je was papa. Mi vrouw tijd de man santaki. U controle gimere want amaf minisi mi sabenta ga presi. Kobitak no adangami pap. Rekte een foto. Destijds, u informeer ik bij corona, door zo'n no din corona agwe, agwanga wagi, dat Donald en rij. Want aben bijwa wagi na debo salamung, aben dine don periode, no mag leren, aben dine don periode, awagi bij geen probleem, a stop bij onderdeel, u stop weer looking. En no sabi toch, want kane denk taki, u bokan bokende wagi corona, sabo sabi. Kobe we marki so look at the dekba, u reip sa ugwe. U go do desa som do. Uga oser. Doe door oser. Lek van sakadema begin bari. Probleem op zijn oser. Ja toch, probleem op zijn oser. De man chimi fasi uwa man. Doe gurbel une taki. Usdong. Une taka no man. Mone munslag muntje. Reche fawaka ay. Miweka mata kwa biri. Direka biri kon pap. U bel meneer Ramahi. Meneer Ramahi. U bel ama matak mi de onder me kon direct ama door pap. We bel de man alle de man door pap. We hebben gezegd
meneer Abrahams, meneer Abrahams, no doro, want waarschijnlijk had hij nog onderhandelen voor Simons en Doorson. Dat na eerste gesprek hier, hè. Dat na eerste gesprek. Oké, geen probleem. Dan Abrahams, mevrouw Safira Monkoko, mevrouw Nekje. We willen eten. Voorzien denk je, Tori zet hij, Alassane zet hij, pap. Geen probleem. Den boy fukoroni, de man, het no good. Daar oseer. Utaki vergaderen mooi. Er zijn afspraken gemaakt via Ramahi. Meneer Dawson, het moment is door. Look de informatie doe alvast. Omdat Asani Awamoro bigi plaatje, corona ook alvast. Maar deze heren, no man, de man komt uit de eigen, omdat de man moet graag dat iedereen wat jongboy voor 6 sani in het district. Zo gezegd, zo gedaan. Ustawa we nyang, dat door zo'n juan pis met aman Jimmy, drinken ik ook, udefu lekker. Oké, we hadden ik moeten nou, Alassane City, bam. Hoe kom baka corona? Doe kom baka corona? We wachten vieren uitslag. Uitslag we wachten toch. In een uitslag zou boeien. We noeren next. Het ujere taki. Yesa sang na hoofd dat ik school. Ben sabi van een pensioen ba. Vincent Moliko in beeld. Erik Boudewijn kom en Mili Masei. Sherbe ab voor tegenkandidaat. Voor abi voor. Ko pour Mili Masei Jacobi ma. Want ineens afro begin siki. Lek adjust de 500 game voor 1 beb schakelen uit. Persoonlijk. Koloke din gado jeping. Ze is weer de oude geworden. Yesa se refiere tot tak no, uno lo stiere. Tarnadi no bomande don poto Japanese baka. Uno dera sekere, maar no lukt. Oké. Meneer Molly. Vincent Molly. De man daar osserere, de man daar osserere aan share, aan Erik Boudewijn. Dus den 3 man die Libi naar Erik Boudewijn, Vincent Molly, aan share Dawson Libi. Mi daar also 5 uur bakanda, nanga dem chief nanga mi vrouw. Telefoon kong. Hey, mi rekenen dat coroneren, me kotek mi kolomoni. Dat is maar koloman, sorry hè. Me tak san gebeuren. No, bopu, a boy fu salek meneer de Wal. A boy fu bopu, salak de Wal. Bemi, iwa model gewoon. De schoon was spantori. Eretje, Samsa, de me weer aan vele jason. Tak Samsa? De me weer share de Vincent Molly, anga Erik Boudewijn de jasa oseer, e vergader over a post fu DNA. Tak boy. De man taki, hou aan. Mi tak no, mo go live. De man tak no, hou aan, me begi, hou aan, no go live. Maar als het dangerami. Maar tegelijkertijd, een poststagiair kiezen je ook toe, is een verkiesbare post. Dus in een onderhandeling voor Sherdan Simons, politiek wijzer, heeft die man een verkiesbare post gekregen, nummer 24. Want if Sherdan dat is 26, een katjoetbang. Sher heeft een verkiesbare post gekregen, nummer 24, in een ondernhandelingssysteem. Maar tegelijkertijd, Drismaf Coroni wana post ook toe. En Sher gebruik in attendati de pitbull voor in. Want soms ben de pitbull voor Sher morin Coroni. Me kwam in Coroni contacti en ben de pitbull voor Sher attensama e waka e doen sani. Ibe ap geld jager ja e waka na maski ala lista mako awam gide mamoni. Dat is wel zo. Maar Sher ba pitbull lek unufo sangwa fota oseer. Sa apa lef fu bengo. Bam! Alle 6. Mijn telefoon rekelbakken SM-nummer. Je mag go live. Hey, ik kot me in november doen. Hey, mi start me live toch. Mi tak 5 minuten toch. Volgens mij leg mijn telefoon neer. Dus maar bel in haar live, mi verwijder haar live, omdat share tori is het nodig. Omdat mi nog een next, aan mijn telefoon, mi want je voorzien. Het valt pura live, aan mijn tori is het nodig. Mi tak voor bewijs me, iedereen kan spotu, voor die mi go live, voor fight a systeem geshare. Mocht je de man van me, dan baf pura live direct, omdat aan mijn tori is het met spoed. Dat if je tak disi, tide, kobi tak fensi, bisho tak fensi en apala,
Alla verklaren ik ontap wang, dan was ze zomaar een lei. Zo gezegd, zo gedaan, is die man binnen geworden. Zelf die man, ik wil leg eet af, en dan ben ik tak, de forman dat die, pato wat ik de man met de man kan foto boy, omdat de man inbreng in san de man do committee voor me doro, 100% boy. Daarom heb ik met dat kobi, Bishop Pala, wij zijn worden misbruikt door share doorson. Hoe ne kost share, je moet ons betalen, om hem nou dem no sabi. Maar, voor atodesi, tjawa rus, liever van mij gwen taki, ik benader mi of pala, wa isap tak pala, en wa man, a lop faya, maar pala na wa man, o koru altijd. Want if pala kar met tak eretje, van elkaar, je kan mi, mo gona man go arki, wa pala no lop jugu, maar pala zijn van faya de man. Dus moet de doos van hieruit, een beetje bereik pala, tak kan het de massa de man doen. En af de money kan de, want mijn naam money. Maar alleen dat hij, hoe kan de bezig? Is dat toch? Hoe kan de bezig? Maar een beetje juwa money, omdat hij, wawalo sanif ko dujis maar ook toe. Zo ben ik bribi, tak te you doro, zo oset gide en zo. En laat deze mee actie toch, tak rechum. Otende machine kon krimu bakajari. Het meng itaki wo prani en tadre kon so. Dus aan de money we suku fugo go plek te mangisma na saub taki na afspraken sameki. Ik doe een beroep op meneer Dorson. Wees geen haatdragend mens. Wees een man met liefde in je hart. En weet één ding, dat niet aan ieder die om je heen is of bent, loopt you. Liever je loopt de man die liever kritiek tap you in model. Motel kobi dat kobi. Je no play tapa mamoro, play tapa bal. No play tapa mamoro, play tapa bal. Ik kon toen zien, misap taki verhit. Want te manga share ba trobi zogenaamd, nanga you abe bel. Te manga share, te manga share trobi ame bel. Dus wat tifi in mofo. No play toen ze hebi tapa bal, amang ku play tapa bal. Dus wie een bokkie tapa bal, if play abrami ede, na tapa bal mi play. Is dat toch? Systematisch. Maar laat ik gewoon neutraal zijn, no de haat dragen, no me kies maar belly tak, de me kost you. Nee, elke de life boom, de we zeggen, no, Rietveld, Kobi, Kobi regeren omdat pisser, maar tegelijkertijd heeft hij wel gelijk. Wij zijn bereid jou te maken tot een grote man van dit district. Je toch? Nadat we hebben bespreken, dat shirt alles in elkaar na moro hier krengo, na moro hier uneko ook tulik masan de baka. En we fight you in model. Maar die doro, we beginnen voor serie even, itemi gewoon a deal nego doro. Je toch? Mondeling itemi a deal voor unu nego doro. Sahebi zo, voor je take 30.000 in die money, de tak u de forman, luku zo kan begin doen hè. Maar heren, wasan mo tego hè. If you want me come go doranga unu, do want some make mishi, want wawa salami ete. Dagba, zo simpel en zo soetjes aan. Agba, 30.000, u pour 20, a ting, u gwa te huis, pe de bigis ma de, u gwa abrasief te huis, pe de pchingere de, do kuna duf tapsi ja zo ook toe, do parti 10 du sungi de endri dati, dat manga de maf mi wo fee, dat we lukken we dangen together. U saptaki, waarom chisa na u ete. Dat moet je voor ons doen, aan de voermoney. Ja, dat bijna, no plebe niet Miranda. Damaru, ik wil mijn ticketgeld. Asaf voor Damaru, dan heb ik niet Miranda. En dan moet dat voor unu nanga you. Doe unu nanga you na zwaar wegtek. Oser in om de vriendje. Tegen wat oser in om de, mag dan vriendje. Look, Isaac is normaal stop look me. Look ja. Korop chef en repsa Isaac oporeut awan shimito luko Isaac ai fares fa stop by wan sani ko na me man am say shing a kondrep sa na sa dekba politieke make you broki en mo le ko sa politiek sa nang ti da in crossby make you se de fisnel want vandaag of morgen ik kan je raar keren vadon vandaag of morgen de man kan pour you vandaag of morgen if you slow you turn slow. Dus dozen take a gang in lobby, want our gang doe door oser as het feit dat de man chimie wang, de man sabik ba zo kon doen toch.
6 jaar me lolo in Oseer.